Oeren dienen ze er van de morgen mee dwaande. De mannen van de Iersclub. De baan iepen je voor de dorpsbewoners. Bij de snierskolen droeg hinnen, maar dat kon krek net. Het indoors, maar de baan kan rijden en dat gaat het dan. Maar de baan leidt er verder goed bij. Dus kinderrieden worden. Maar heel lang houden de meesten het net uit, al vinden ze het wel mooi. Leuk. Ja? Ja? Is het net koud? Ja, dat wel. Ja? Ja. Nee, als je tegenwind hebt, is het koud. Ja. Ja. En hoe is de baan? Niet super goed door alle sneeuw, maar ik kan erop schaatsen. Ja, koud, maar het is wel mooi Iers, ja. Ja. En hoe koud is het? Ik heb geen idee, het is best koud om te hollen, maar de Rien. Houdt dit de oeren vol? Nou, hoe ik rieden en dan maar snel naar huis en een warme poeie maken. Voor de Iersclub is het echt een poppenslag. Ik denk voor het dorp heel belangrijk. Ja, iedereen komt er een binnen waar, vooral jongens, is die ook gezellig. Die ochtjes om, muziek erbij. Ja, dan is het altijd even gezellig. Iedereen die wil weer even rijden. Het is voor u zeker makkelijker om de busje weer op te hellen dat er weer iepen best is. Dan krijg je dat geprottelijk net, ja, je bent nooit iepen. Zij is het. Van het meerskipsgevoel, Matteo op de Iersbaan wijzen.